Ik heb daar gezien dat ze daar aan het werk zijn. Dat moet walking, moet dat voorstellen geloof ik. Maar ik zie die mensen dan zo heel bedachtzaam lopen. Zo in gedachten zijn ze dan bezig. Ik denk bij hem van waar zouden ze nou mee bezig zijn die mensen. Maar die zijn waarschijnlijk in trance, hebben ze daar iets gezien. In dat gat, dat moet geloof ik oneindig voorstellen of zo. Dat is een zwart gat, is me verteld. Ik ben er nog niet geweest, maar die lopen dan heel bedachtzaam. Ik denk dat ze helemaal in trance zijn. Als je wat tegen ze zegt, zeggen ze wel goedemorgen of goedemiddag. Maar verder zijn ze helemaal bezig met hun gedachten van, ja, ze gaan ergens naartoe, neem ik aan. Dus zo zijn ze dus een beetje met zichzelf bezig. En ze lopen ook niet met elkaar te praten. Nee, daar loopt er eentje en daar loopt er eentje. En je moet er soms denken van mevrouw denk erom, of meneer denk erom, want ja, dan komt onder de paden. Oh ja, maar ik moet wel doorlopen, begrijpt u? Nou, dan gaat u lekker uw gang. En ik ga ook lekker met mijn wagen. Ik vertel die mensen wat het is. Want ik rijd met de huifkar heel vaak. En kwam ze vanmiddag ook weer tegen ja, een hele rij langs al die mooie stenen, door de bosjes. En naar het strand, in de richting Heartbreak Hotel moesten ze geloof ik, op die richting. Dus zo ging dat. En nou ja, andere gebeuren, net als Triater. Ook zo mooi, ben ik van de week ook een keer geweest. Mensen vonden het erg koud, zaten achter de dijk ook. En ja, met de dekens om van de Friese Volkshogeschool. Vonden dat heel wel leuk. Het was wel een beetje langdradig, zei ze. Maar ja, het was toch wel mooi. Ze begrepen het toch wel. Het ging allemaal in zijn Fries natuurlijk. Nou, ik ben geen Fries, maar ik ben een Terschellinger. Maar ik kan het wel op zijn aasters vertellen als het moet. Maar ja, ze zei, ken je dat wel verstaan? Ik zei, nou, ik verstaan het wel, maar ik ben aaster. Aaster, oh, Aasterijnjer. Ja, nou, dat is het aasterste stuk van het eiland. Dat is Aasterijnjers. Merslanze, dat is weer een beetje stads. Westerschelling, dat is weer wat anders. West en Oost, dat is vroeger niet zo. Tegenwoordig gaat het wel, maar ja, wat zou ik ervan zeggen? Het is altijd een beetje strijd geweest van Aast en West. Vroeger mocht je niet naar de Westerschelling als je dus beneden de Heese Diek was, dan mocht je niet naar West. Mijn moeder zei altijd, ik mag niet naar West doen, want ik moest naar hem Oosten een man zoeken. Of een scharrel zoeken noemden ze dat dan. Hè? Ja. Nou ja, zo was het een beetje het oeral. Ik vind het een leuk gebeuren allemaal. Ik maak het gewoon mee omdat ik hier woon. En ja, ik bekijk het ja, wel niet kritisch. Ik vind het dan een leuk gebeuren. En het doet het goed en een hoop reclame voor het eiland. Vind ik persoonlijk. Ik weet niet of alle mensen dat zo vinden, want er zijn ook wel eens mensen die vinden het een beetje lastig. Want dat valk op straat, dat is helemaal druk. Nou ja, ik zeg, moet je maar een beetje tussendoor manoeuvreren, is het zo? Ja, we zijn toch wel toeristen gewend. Dus ik bedoel, over het algemeen, ja, het is wel een van de drukste periodes van het jaar, het oeral. Maar je ziet het, alle andere weer nieuwe dingen en nieuwe gebeurens. Als je zo op de Geitenwei ziet, als je daar al die apparaten ziet staan, nou, ik vind dat wel een hele kunstwerk. Als je ziet, kijk, als je ziet wat er nou staat, het lijkt wel een grote loods van een industrieterrein of zo. De Wierschuur, ja, die stond er altijd al, die staat er al jaren. In de winter staat hij wel eens tot aan de dakpannen in het water. En nu bouwt men opeens een grote schuur. Ik denk, wat zal dat worden? Als je een vergunning wil hebben voor een klein bouwwerkje, dan zegt men, oh, nee, maar dat moet zo en dat moet zo. Kijk ik daarheen, zie ik opeens een gigantische loods staan. Ik denk van, zou het een industrieterrein worden of zo? Maar dat schijnt ja, walking te zijn van die Amerikanen, hoe heet die, Wilson. Ja, ja. Nou, die mensen lopen daar en ja, dat kan allemaal. In Oeral ken eigenlijk alles. Ik liep van de middag in het bos van Hoorn. Zag ik van die poppen tegen zo'n boom staan. Nou, die paarden van mij die keken een beetje vreemd. En die dachten van, Jezus Christus, zit nog geluid in ook. Liep zo'n draad over de weg. Nou ja, dan moet ik even het spul in het gedrang houden. Want ze wou eigenlijk helemaal niet over dat stuk rubber heen dat eronder lag. Dus ik moest even de zweep erbij hebben en vooruit, daar gingen ze weer. Maar voor de rest, ja, ik heb er eigenlijk weinig last van. Ik vind het wel leuk, zoals de mensen dit allemaal beleven. En ja, ik vind het wel positief eigenlijk. Voor het eiland ook een stuk reclame, hè. Al jaren, uitgegroeid.
helemaal nou, ja, ik weet niet, misschien zijn er wel mensen die er wat minder over denken, maar ik persoonlijk vind het, ja, ik vind het wel leuk. Maar ja, dat is het. Oké.